Nou, jullie hebben inmiddels misschien wel in de gaten dat dit geen normaal huwelijk is. Mijn lieve Bette en ik, wij zijn ik hier protesteer. Samen. Ik protesteer hier tegen. Mam, wat doe je? Ze kunnen helemaal niet trouwen. Die lamzak van de vet is officieel nog steeds getrouwd met mij. En mochten jullie het niet weten, in Nederland staat op bigamie 4 jaar gevangenisstraf. Minimaal. Maximaal, Yvonne. Ik heb mijn huiswerk ook gedaan. En Bette en ik... Ja, we gaan vandaag niet trouwen. Ja, en dat sta je misschien een beetje raar van te kijken. En jullie vragen je af, waarom zijn we hier dan met z'n allen? Ja, nou, dat komt omdat Johan en ik er samen heel veel over gepraat hebben. En op de een of andere manier bracht trouwen zo'n berg problemen met zich mee. En dat kan niet de bedoeling zijn. Dus willen wij hier, ten overstaan van al onze dierbaarste familieleden en vrienden... En daar hoor jij ook bij, Yvonne. Het is dan wel misgegaan tussen ons, maar je hebt mij... Twee prachtige kinderen gegeven en daar ben ik je eeuwig dankbaar voor. Wij willen graag op deze prachtige dag met jullie allemaal de liefde vieren. Ja, daar hebben wij geen officieel boterbriefje voor nodig. Sterker nog, Bette en ik... Ja, nou ja, we hebben elkaar eigenlijk beloofd, en dat willen we hier nog een keer doen, dat wij elkaar, zolang we leven, nooit, nooit, nooit meer ten huwelijk gaan vragen. Lieve schat, ik beloof je dat ik dat echt nooit meer zal doen. Maar ook dat ik je iedere dag opnieuw zal laten blijken hoeveel ik van je hou. En hoe bijzonder en mooi je bent. Ik beloof je dat ik altijd goed voor je zal zorgen. In goede en in slechte tijden. En dat ik je zal steunen. Altijd. En ik beloof jou, lieve Johan, dat ik ongetrouwd en met heel mijn hart... voor de rest van mijn leven verschrikkelijk veel van je zal blijven houden. En dat kan helemaal niet moeilijk zijn, want je bent lief en je bent eerlijk en je bent loyaal en zorgzaam. En je hebt een heel groot gouden hart. En ik beloof je ook dat ik de verschillen tussen ons, en die zijn er. Ja, die zijn er zeker, ja. Dat ik die verschillen zal omarmen en respecteren. Ik kan gewoon niet zonder jou. Dat is zo mooi. Ik hou van jou. Nou ja, dit is dus wat we elkaar wilden beloven met jullie als getuigen. Vanaf vandaag is dat officieel. Ja, heel officieel. En dat vonden wij eigenlijk wel een feestje waard. Ja, toch? Zeker. Ja. Waarom zijn wij hier nooit opgekomen? Wat wil je daar nou weer mee zeggen? Dat ik van je hou. Oh.